Hi allemaal en welkom terug bij een van de filmpjes. En zoals je zag aan de titel ben ik er vandaag met een Primark shoplog. Namelijk laatst was ik weer naar de Primark geweest. Hier heb ik ook weer een Primark shop met mij gefilmd. En ik was weer naar de Primark in Eindhoven. Deze had ik zo ontzettend gemist. In Arnhem zeker. Ook een goede Primark. Maar qua de woon en alles en nog wat vind ik Eindhoven toch echt wel een stuk beter. En het is ook vaak een stuk netter. Dus ik heb ook weer goed gefilmd voor jullie. Dus als je daar benieuwd naar bent, ga vooral ook even die video dus hier zo nakijken. Maar vandaag ga ik dus alles laten zien wat ik op deze shoptrip heb geshopt. Voordat we zo in de tassen gaan duiken, ben je nou nog niet geabonneerd? Vergeet vooral niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Is maar één druk op die zwarte knop is helemaal gratis. En als je dat belletje ernaast aanklikt, weet je zeker dat je geen enkele video van mij hoeft te missen in de toekomst. En laten we dan nu in de tassen gaan duiken. Ik heb best wel wat geshopt. Een paar dingen natuurlijk ook voor mezelf. Maar ik moet zeggen, ik heb ook heel veel gekocht voor de Disney winactie. Dus daar krijgen jullie ook heel veel van te zien. Die zal plaatsvinden op mijn Instagram. Wanneer weet ik nog niet goed. Want ik ben op dit moment nog echt aan het sparen daarvoor. Maar vandaar dus ook dat er best wel wat Disney dingen tussen zitten. En wat voor de winactie is, zal ik er natuurlijk dan ook even bij zeggen. Als eerste, en hier ben ik mega blij mee. Ik vind deze echt geweldig. Ik zal even naar de zijkant schuiven, zodat jullie een aanbeeld kunnen zien. Namelijk toen ik deze zag, mijn mond ging echt letterlijk veel open. Want dit is namelijk ten eerste een snuddy, zoals jullie weten. Ik ben dol op snuddies, maar hij is ook nog een Disney. En hij is ook nog eens roze. Dus dat zijn letterlijk al mijn favoriete dingen in één. Het is dus echt een geweldige roze snuddy met eigenlijk een beetje ochtend-ontbijt thema. Want je ziet dus ook Mickey uit bed komen in zijn pyjama aan het gapen eroverheen. En met zijn kussen en koffie en van alles en nog wat. En je krijgt dus allemaal ontbijt. Dus een eitje, een croissantje, wat besjes. En dus helemaal roze als kleur erachter. Toen zag ik ook nog de capuchon. En hij heeft Mickey oortjes erbovenop. Hoe cute is dit? Dus je hebt ook nog eens kleine oortjes. En ook aan de binnenkant is hij dus ontzettend zacht. Ik moet wel zeggen, de Primark heeft ook altijd snuddies gewoon van zichzelf en zo. En die zijn een stukje goedkoper. Deze van Disney en van bestaande films en series en allemaal zulke dingen, die zijn iets duurder. Deze werd verkocht voor 25 euro. Maar ik weet gewoon dat ik hier echt in ga leven wanneer het weer koud wordt. Ik hou ervan om zulke dingen dan te dragen. Lekker dit aan met een dekentje en een filmpje op de bank. Ach, ik heb zo'n zin in de herfst en winter. Dus ja, dit was echt gelijk, denk ik, ook mijn favoriete aankoop die ik dit keer heb gedaan. Oh, en hij heeft trouwens ook zo'n buidel. Maar ja, dat had je vast wel kunnen zien in het aanbeeld. Laat ik dan maar gelijk even proberen alle kleding te doen. Dus ik blijf hier even zitten. Deze broek heb ik uit de sale. Helaas hadden ze niet meer de top ervan. Maar dat is namelijk deze broek van Alice in Wonderland. Ik vind hem echt heel erg vet. Het is een lichtblauwe kleur. En we krijgen dus Alice erop. En allemaal bloemetjes voornamelijk. En ze valt naar beneden. Het ziet er echt heel erg leuk uit. Deze was van het 100 jaar bestaan, zeg maar die lijn. Hij werd verkocht voor 11 euro. En nu in de sale voor 6. Alleen dus wel de broek. Niet de top. Maar ik dacht, ja, ik heb genoeg andere Disney pyjama's. Dus dan draag ik hem gewoon met een andere top. Want ik vind die broeken wel ook altijd heel erg fijn van de Primark. Dan ook. En ik had echt al in mijn hoofd, ik wil eigenlijk gewoon herfstkleding shoppen al. En ik zag dat ze nu allemaal basic fashions ook in het bruin en zo hadden. Dus ik dacht, hoe perfect is dit dus voor de herfst en zo. En dit is een van mijn favoriete fashions. Want deze heb ik ook in het zwart. En die draag ik echt heel vaak. En nu dus in een beetje zo'n mosterdbruinig kleurtje. Zo'n overgooi vest. Gewoon lekker makkelijk. Gooi je eroverheen. Ik heb hem in een maatje L meegenomen. Ik hoop dat dat een beetje oversized. Ik hou er wel van als een vest een beetje oversized valt. Vandaar dat ik een L heb genomen. Want ik zat een beetje te twijfelen of ik een M eigenlijk nodig had. Ik denk dat dat wel misschien meer mijn maat is nu. Trouwens echt super off topic. Maar hebben meer mensen dat? Sinds dat ik nu echt wel flink aan het afvallen ben, heb ik nog steeds de neiging om dingen te kopen in mijn oude maat. Zeg maar geen heb ik nog steeds het idee alsof ik hetzelfde gewicht ben. Hebben meer mensen dit hier moeite mee? In elk geval. Met een vest in elk geval wilde ik wel heel graag dat die oversized zou vallen. Dus ja, die heb ik meegenomen. En deze werd verkocht voor 13 euro. Qua de basic fashions vind ik de prijs altijd heel netjes. En die zijn echt heel fijn van de Primark. Die zwarte heb ik nu al 2-3 jaar. En die doet het nog steeds top. Dan ook, ik weet niet of ik hier cool genoeg voor ben. Maar ik ga het gewoon proberen. Ik zag deze
krop. Het is echt zo super krop, zeg maar. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Ik zal wel een aanbeeld doen voor jullie natuurlijk. Maar het is zo'n, dat het een trui eigenlijk is. Zo'n hoodie. Alleen dan helemaal gekropt, dat hij dan ook boven de boobs, als het goed is, volgens mij komt. Moet heel eerlijk zijn, ik heb het allemaal niet aangepast. Want ik had er gewoon echt op dat moment geen tijd voor en geen zin in. Ik koop het dan gewoon op de gok. En kan het nog altijd terugbrengen natuurlijk, als ik het niks vind. Maar ik vond het idee heel leuk. Want ik heb namelijk ook, dat hadden jullie kunnen zien in mijn laatste random shoplog, heb ik zo'n hele toffe joggingbroek van Strangers. En die valt ook high-waisted. Dus ik dacht, als ik die dan draag, of een andere coole joggingbroek, high-waisted. En dan met gewoon mijn zwarte hemdje BH bijvoorbeeld eronder. En dan deze. Ik dacht dat het er heel cool uit zou zien. Maar ik weet niet of ik mezelf daar cool genoeg voor voel. Ik dacht, dat zou een toffe outfit in elk geval zijn. Ik heb deze in een maatje M meegenomen voor 13 euro. Ik hoop dat die goed zit. Wederom dus nog niet gepast. Ik vond het idee in elk geval heel leuk in mijn hoofd. Dan, zoals ik al zei in het intro, heb ik best wel wat voor de Disney winactie gekocht. En als eerste heb ik deze geweldige matching set gekocht. Van een rugtas en een portemonneetje van Mickey. En ik vond deze ontzettend mooi eruit zien. Dus deze kan je binnenkort dan winnen op mijn Instagram. Dus als je me daar nog niet volgt. Het wordt echt zo'n mega pakket die naar één winnaar gaat. En onder andere zal dit er dus in zitten. Ik vond deze heel mooi. Dus het is een wit neppe leren tas. We krijgen Disney op de voorkant in het goud. Wat echt heel erg mooi is. Op het voorvakje krijgen we Mickey Mouse in letters. En we krijgen Mickey erop. Ook wat ik leuk vind is de details. Zoals bijvoorbeeld aan de rits krijgen we ook een gouden Mickey. En deze tas heeft ook echt oortjes. Wat ik heel erg leuk vond. Dit zou natuurlijk ook een perfecte tas zijn. Voor bijvoorbeeld naar Disneyland. Als je daar naartoe op vakantie gaat. Maar ik vond het ook een beetje classy Disney. Dus het kan gewoon voor ook elke dag, vind ik. En deze werd verkocht voor 18 euro. Dus als eerste heb ik dus de rugtas. En ik heb dus gelijk het matching portemonneetje meegenomen. Die is ook echt heel erg leuk. Krijg je Mickey zittend op. Staat ook Mickey Mouse op. Met ook in het goud zo'n soort muntje echt erin. Krijgen we ook aan de rits. En dit is zo'n super fijn. Deze heb ik ook ontzettend lang zelf gebruikt van de Primark. Want we krijgen één ritspakje. Daar heb je dus ruimte voor je briefgeld, voor je muntjes en zo. Dat is altijd heel erg fijn. En dan heb je een klikvak. En daar kunnen pasjes allemaal in. En hier heb je ook zo'n flap voor briefgeld. Dat je het erin kan steken. Je hebt in elk geval genoeg ruimte. Maar het is nog steeds een heel compact portemonneetje. En deze wordt verkocht voor 6 euro. Dus dat is dan de matching set. Die zullen jullie dus binnenkort zien in de winactie. Dan ook van de herfst woon. En deze kon ik echt niet achterlaten toen ik hem zag. Zeker toen ik de prijs zag. Maar ik vond deze echt heel erg leuk. Want het is namelijk zo'n gouden ring. Waar ze dan bloemetjes onder hebben gehangen. En dat is allemaal een herfstkleuren thema. Wat ik echt heel erg leuk vind. Maar toen zag ik dus de prijs. En deze werd verkocht voor maar 8 euro. Dat vind ik echt heel weinig voor een deurkrant. Zoals jullie weten, ik heb een hele leuke al voor de voordeur. Maar ik dacht, deze gaat op de achterdeur. Ik vind hem echt heel cute namelijk. 8 euro. Ze hadden meer deurkransen. Sommige duurder. Sommige waren ook in de sale al. Dus je kan op dit moment echt hele leuke vinden. Vooral dus in Eindhoven hadden ze er echt heel veel. Dan ook waar ik super enthousiast voor was, was de Disney Munchling collectie. Dus daar heb ik ook goed van geshopt. Maar allemaal voor de winactie. Niet voor mezelf. Hoe knap was dat? Er was namelijk één zo'n stainless steel beker die ik echt heel erg graag wilde. Maar die hadden ze op dit moment helaas nog niet. Dus ik hoop dat die nog gaat komen. Maar de rest van de collectie hadden ze wel. Dus daar heb ik hele leuke dingen tussen gesnuffeld. En deze zullen dus ook allemaal in de winactie komen. Als eerste heb ik een sippy cup meegenomen. Dit is zo'n beetje als een soort van milkshake beker. Doet mij aan denken van Munchling. Er zit dus ook echt een kaartje aan met Disney Munchling at Primark Cup with Straw. En aan de voorkant, ja, ik vind hem gewoon ten eerste echt heel erg leuk qua de hele kleur. Want je krijgt echt een pastelroze is die helemaal. En dan staat er op de voorkant Chip and Dale. En we krijgen dus Nubble and Bubble als cupcake Munchling versie op de voorkant met Perfect Batch eronder. Wat ik ook heel erg leuk vind, dat is een klein detail. Maar de print zit ook aan de achterkant. Dus hij zit er twee keer op. Zulke dingen vind ik altijd heel erg fijn. Dus niet, ze hadden makkelijk zeg maar die achterkant gewoon roze kunnen houden. Maar ik hou ervan dat je dus van elke kant Munchling hebt. En deze werd dus maar verkocht voor 4 euro. Wat ik ook echt een goede deal vond. En ik vond hem wel echt heel erg leuk. Dus ik heb hem meegenomen voor jullie voor in de winactie.
Die buurman blijft maar hameren. Sorry jongens, ik moet echt filmen op dit moment. Dus ik hoop dat jullie er niet te veel last van hebben. Dan ook hadden ze mega veel mini munchlings. En deze zijn zo goed geprijsd, jongens. Want deze werden allemaal verkocht voor 5 euro. Terwijl deze zijn groter dan die mystery munchlings. Die mystery zakjes krijgen. En die worden op de Disney website volgens mij voor 20 of 18, 19, 20. Daar ergens echt ontzettend duur in elk geval verkocht. En deze zijn groter. En je kan gewoon kiezen welke je leuk vindt. Dus als je die tof vindt, raad ik je vooral even aan om bij de Primark te gaan kijken. Ik heb er dus 2 meegenomen voor de winactie. Ik heb me echt moeten inhouden. Ik wilde er veel meer. Ik wilde ook voor mezelf. Maar ik heb me ingehouden. En misschien ga ik nog wel terug voor deze, want ik vind deze zo cute. In elk geval, ik dacht sowieso Mickey. Dat is altijd goed klassiek. En we krijgen hem echt heel erg cute. Ik weet eigenlijk niet precies wat hij moet zijn. Hij lijkt een beetje op zo'n Zeeuwse bol, zeg maar. Daar doet het mij aan denken. Hij wordt dus verkocht voor 5 euro. Hij knipoogt, steekt zijn handje op. Ziet er echt zo ontzettend schattig uit. En ik heb dus ook Marie meegenomen. En die vind ik ook echt zo ontzettend schattig. Ja, het is in de vorm van een snoepje. En ze krijgt ook 2 van die hele schattige roze strikjes eraan. Haar gezicht is ook zo cute. Echt geweldig. En je krijgt dus trouwens ook een kaartje eraan. En daar kan je zien welke de Primark allemaal heeft op dit moment. De Blueberry Muffin Eeyore was ook zo ontzettend schattig. Allemaal eigenlijk, moet ik heel eerlijk zijn. Die van Stitch ook. En de Lollipop Cheshire Cat was ook geweldig. En je hebt dus de Mystery Candy Apple Mickey. Dus als je die ergens ziet liggen, die is heel bijzonder dus. Maar ja, in elk geval ontzettend leuk dat de Primark nu ook van die baby munchling knuffeltjes heeft. En deze komen dus ook voor jullie in de winactie. En als laatste van deze Munchling collectie heb ik nog een pen meegenomen. Deze vond ik ook ontzettend leuk. Ze hadden een versie van Mickey en van Minnie. Dus ik dacht, nou dan doe ik de Minnie. Dan hebben we een beetje van alles en nog wat qua de karakters die ik van Munchling heb meegenomen voor in de winactie. Deze is ook ontzettend schattig. We krijgen dus Minnie in de vorm van een cupcake erbovenop. En dit is dus zo'n multicleuren pen. Maar we krijgen hier zo ontzettend veel kleuren in. Dat is niet normaal. We krijgen bruin, roze, paars, rood, lichtblauw, geel, oranje, groen, zwart, een donkerblauw en bruin. Heb ik dan alles gehad? Had ik roze gehad? Weet ik niet. In elk geval, we krijgen zo ontzettend veel kleurtjes hierin. En ik vind de print die over de hele pen heen krijgt ook ontzettend schattig. Want dan zie je gewoon alle personages waar ze mee zijn uitgekomen. En deze pen werd verkocht voor 2,50. Wat ik ook helemaal niet duur vind. Dus ja, deze is heel erg leuk. En ze hadden dus ook een Mickey variant ervan. En deze komt dus ook in de winactie. Dan ook hadden ze nu een hele cowboy-achtige collectie. En ik was op slag verliefd. Ik denk dat het zo leuk gaat staan in de herfst. En ik zag deze tas en ik was gelijk zo van, zo cute. Ik had er namelijk zo eentje en die heb ik weggedaan. En ik heb er nog steeds spijt van dat ik hem had weggedaan. En ik zag nu deze die daar heel erg op leek. En toen zag ik de prijs. Deze werd namelijk verkocht voor 11 euro. Dus voor 11 euro dacht ik, ja, jij gaat mee. Zo ontzettend schattig. Krijg je dus allemaal franjes eraan, wat echt het verkooppunt is. Het is echt een beetje zo'n cowboy western-achtige tas. Hij heeft ook heel mooi een stitching in de voorkant zitten. Het is vrij subtiel, maar het ziet er heel mooi uit. En het is een beetje zo'n suède-achtige stof. Dan klik je hem met een magneetje open aan de voorkant. En dan aan de binnenkant is het 1 vak. Maar er zit ook nog een ritsvakje in. Dus dat is wel heel erg fijn. En het is gewoon echt een goed formaat waar je makkelijk je portemonnee en je mobiel in kan doen. Dus ja, voor 11 euro heb ik hem meegenomen. Gewoon, ik ben helemaal al into de herspullen. Alles wat ik al zie liggen, weet je. Ik denk al helemaal bruin, oranje, al die kledingstukken, daar let mijn oog nu op. Ik wil helemaal in de herfst vibes. Dus ik denk dat deze daar ontzettend leuk bij gaat staan. Dan ook heb ik nog wat Disney spulletjes voor de winactie. Ik ga proberen een beetje daar wat sneller doorheen te gaan. Als eerste heb ik deze Disney at Primark Glow Skin Set. Dus hier zitten 3 verschillende sponsjes in. We hebben er eentje voor Remove en we hebben er eentje voor Exfoliate en we hebben er eentje voor cleansing. Heel erg leuk. Het staat er ook allemaal op volgens mij op de achterkant hoe en wat en waar. Werd verkocht voor 3,50 en ze hebben dus helemaal een mini thema wat heel erg leuk is. We krijgen er heel veel minis overheen en bij eentje krijgen we er ook Mickey bij op. Vond hem in elk geval gewoon heel erg leuk om erbij te doen in de winactie.
Dan natuurlijk moest er ook wel iets bij van de Stitch collectie. En ik vind deze op dit moment zo ontzettend leuk. Dit is namelijk de Disney at Primark Gel Eye Mask van Stitch. En ik moet zeggen, hij is gewoon zo ontzettend mooi. Want je krijgt dus echt het bovengedeelte van Stitch gezicht. Dus als je deze op hebt, dan heb je de ogen van Stitch. Er zitten ook twee oren aan. En er zit dus ook een gel pad in. Die kun je er volgens mij ook heel gemakkelijk uithalen. Mocht je zonder willen. Je hebt allemaal opties in elk geval. En deze wordt verkocht voor €3,50. Vind ik ook geen slechte prijs. En ik vind hem zo ontzettend leuk voor in de winactie. Ik vind hem daar echt zo cool voor. Vind je niet leuk? Ik vind echt dat ik een leuk pakket aan het samenstellen ben zelf. Ik zou het zelf willen winnen. Dan ook de laatste tijd was ik telkens op zoek naar die all natural make-up wipes. Die ze altijd bij de Primark hadden. Maar ik kan ze nergens vinden. Ik ben bang dat ze eruit zijn gegaan. Dus ik hoopte nu eigenlijk bij Eindhoven te vinden. Maar hadden ze ook niet. Dus ik heb er maar één meegenomen. Heb gelijk even twee pakjes van meegenomen. Ik hoop namelijk dat ik ze fijn vind. Ja, ik miste ze gewoon ontzettend. Ik vind namelijk zulke wipes heel erg fijn. Voor als ik foutjes maak. Of bij de make-up tafel, weet je wel. Of op vakantie. Maar voor de rest heb ik wel echt een hele andere cleansing routine onderhand. Maar voor gewoon het snelle werk. Of als ik een foutje maak met mijn eyeliner. Dan vind ik zulke zo ontzettend fijn. Maar ik ben heel snel altijd allergisch. Dus vandaar dat ik uiteindelijk dus voor deze ben gegaan. Dit zijn de Gentle Cleansing Facial Cleansing Wipes. En deze is dus speciaal voor sensitive skin. Dus ik hoop dat ik hier geen problemen mee krijg. Maar er staat dus ook op bijvoorbeeld dat het fragrance free is en allemaal zulke soort dingen. Dus ik hoop dat deze gewoon oké zijn. Ze zijn volgens mij rond een euro voor twee. Ze hebben hier stickertjes op de prijs gedaan. Ik weet niet zo goed waarom. In elk geval zijn ze altijd heel erg budget. Dus dan heb ik weer een beetje voor mijn make-up tafel. Dan heb ik weer een voorraadje. Want ik miste ze echt ontzettend. Dan ook wilde ik heel graag aan de Disney Win actie wat sieraden toevoegen. En dat bleek nog best wel een uitdaging te zijn. Aangezien best wel veel van de Disney sieraden op dit moment zijn een beetje gebonden aan letters. Dus ze hebben hele leuke kettingsets en ringensets. Maar allemaal is dat dan dat er een paar tussen zitten gebaseerd op een letter. Ja, en ik weet natuurlijk niet wat de naam zal zijn van de winnaar of winnares. Dus helaas kon ik die niet kopen. Maar ik heb wel drie kunnen vinden zonder een letter erin die ook heel erg vet zijn. Als eerste is dat deze set van Stitch in het goud. Deze was €6. En hierin krijgen we dus echt best wel wat oorbellensetjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Om precies te zijn. We krijgen een paar basic stutjes die je gewoon gewend bent. Met een steentje en een bolletje en zo. Dan echt wanneer het Stitch wordt zijn bijvoorbeeld de oorbellen met Aloha. En we krijgen zo'n Hawaïaans bloemetje. Krijgen we een hartje. En dan natuurlijk onderin in het midden. Dat zijn echt mijn favoriet. Dat is namelijk een outline van Stitch die zit in het goud. Hoe ontzettend cute zijn deze. Ik vind ze echt heel erg leuk. Dus die heb ik als eerste van de sieraden daarvan meegenomen. Dan ook zag ik iets van de zilveren sieraden van Disney. En het is van de Disney 100 at Primark lijn. Hier krijg je namelijk twee kettingjes in. En deze vind ik allebei echt super leuk. Zeker als je nagaat, ze zijn €5 voor twee. Dan krijgen we de eentje heel leuk met het mini silhouet in allemaal steentjes. En krijg je ook een strikje bovenop. En de andere ketting heeft Love eronder. En de O is dan het Mickey hoofdje, zeg maar. En daar krijg je ook steentjes in. Vond ik heel, heel erg leuk. En dat is ook een zilveren optie voor de mensen die liever natuurlijk zilver dragen. Dus die vond ik ook heel tof voor in de winactie. En dan als laatste qua de sieraden heb ik nog deze erbij gedaan. Want deze, ik hoopte al dat ze hem nog zouden hebben. Want ik vind deze zo vet. Deze zijn ook voor Disney 100 jaar bestaan. Deze zijn €4. Dus wel iets duurder voor Primark. Ze doen voor een paar oorbellen. Maar dit zijn dus ringetjes. En ik moet zeggen, deze zijn ook nog eens heel erg licht. Dus ze zijn heel lekker te dragen. Ik heb ze zelf ook. En ik draag ze zelf ook best vaak. Daar krijg je dus een mini of Mickey hoofdje in. En wat zo leuk is, is dat er allemaal steentjes in zitten van alle kleuren van de regenboog. Ze zien heel vrolijk uit. En dan de ring zelf is dus goud. En er zitten allemaal witte steentjes in. Voor €4 dus. Echt wel een favoriet die ze de laatste tijd hadden. Dus ik ben blij dat ik deze nu ook voor jullie kan toevoegen aan de winactie. Dan vind ik nog een verdwaald kledingstuk. Ik vond deze heel, heel mooi. Nu moet ik wel zeggen, ik heb deze nog niet aangepast. Dus ik hoop heel erg dat die past. Want ik was heel lang aan het twijfelen. Dit is dus een beetje wat ik... Ja, ik weet nog niet goed wat ik nu voor maat precies moet dragen. En aangezien ik het niet aan heb gepast. In elk geval, ik heb hem dus meegenomen. En ik vind hem super mooi. Hij is €19. Hij is meer van die fancy lijn van... die ze in Eindhoven hebben. Ze hebben zo'n meer fancy kledinglijn. Maar ik vond deze zo mooi. Voor in de herfst wederom. Het is namelijk een ombre blouse.
En ik dacht, hoe leuk is dit? Misschien om te knopen of in een rokje te doen. Of gewoon misschien zo te dragen op een broek. Het is natuurlijk net wat je wil. Dit is wel echt een blouse. En dat draag ik normaal niet. Het voelt heel netjes. En hoe die overloopt en dat ombre effect. Zo ontzettend mooi. Ze hadden hier ook een matching rok van. Hij is dus iets duurder dan dat je gewend bent bij de Primark. Deze is dus 19 euro. Die rok was volgens mij ook zoiets, wil ik zeggen. Ik weet nog steeds niet goed wat die lijn is. Het heeft ook echt een apart gedeelte in de Primark. Maar er is nergens duidelijk te vinden wat deze lijn precies inhoudt. Of dat door een ontwerper is of whatever. Ik heb geen idee. Maar ik vond deze in elk geval heel, heel erg mooi. Ik ben heel benieuwd hoe die staat en of die me past. Dan nog wat andere dingen ook voor de winactie. Heb ik nog een 2-pak van de Disney 100 haarclips meegenomen. Deze vind ik ook echt ontzettend leuk. Ik was even aan het twijfelen, want ze hebben op dit moment 2 hele leuke Disney haarclippen set. Maar ik dacht, deze is meer basic, vindt waarschijnlijk iedereen leuk. We krijgen hier namelijk een zwarte in met allemaal Mickey hoofdjes eroverheen. Dus ook met het strikje in het wit. En die is gewoon heel simpel. Kan je elke dag dragen natuurlijk gewoon. Kan natuurlijk allebei, wat je zelf wil. En de andere is wit. En daar zitten dus allemaal de klassieke figuren overheen. Echt heel, heel erg leuk. En deze set is dus 4,50 voor 2. Vind ik ook helemaal niet duur. Dus deze heb ik er ook bij voor de winactie. En dan ook heb ik een borstel meegenomen. En hierbij zat ik heel lang te twijfelen. Want ze hadden ook een hele leuke van Stitch. Maar ik dacht, ja, ik heb al best wel wat dingen van Stitch. Ik heb zo nog iets om aan jullie te laten zien van Stitch. Dus ik heb deze van de Mini Metallic lijn meegenomen. Die is echt heel cool. Hij is namelijk helemaal metallic. Roze. We krijgen dus Mini erop. En wat ik zo leuk vind is dat zeg maar haar handje steekt een beetje uit. En ook haar strikje erboven en zo. Wat ik heel tof uit vind zien. Het is dus een paddle brush. Daarnaast de houder is ook heel vet. En wat ik heel prettig vind. Want als je hem vasthoudt vallen hier je vingers in. Het zijn namelijk allemaal Mickey hoofdjes. En dat zijn echt van die deukjes erin. Dus daardoor houdt hij heel prettig vast. Dus ik vind het een leuke toevoeging. En verder heeft hij dus ook een gat erin zitten in een Mickey hoofd. Dus je kan hem eventueel ook nog ergens ophangen. En dus aan de andere kant is het gewoon een simpele zwarte grote borstel. Hij is ook lekker groot, dus dat is fijn. En deze werd verkocht voor 4,50. Dus deze komt ook in de winactie. Ik voel me net zo'n kapotte band, weet je wel. Ik zit de hele tijd en deze komt in de winactie. En deze komt in de winactie. En deze komt in de winactie. Alles eigenlijk volgens mij wat ik omhoog haal van Disney, behalve als ik anders zeg, komt in de winactie. En het laatste dus van de Disney winactie, wat ik dit keer bij de Primark heb meegenomen, is deze. Die vond ik gewoon zo vet, kom niet achterlaten. Dit is de Disney at Primark Eyelash Curler van Stitch. Ik vind het hoofdje van Stitch waar je er ook op krijgt zo ontzettend leuk. Want hij lacht helemaal alsof hij de slappe lach heeft, zeg maar. Wat er heel leuk uitziet. En ik vind de wimpercurler ook echt super mooi. Hij is helemaal metallic lichtblauw. En hij heeft een roze rubbertje. Dezelfde kleur roze als zeg maar de binnenkant van zijn oor. En dus de hendels zijn stitches. Ik vind hem zo ontzettend vet. Deze werd verkocht voor 3 euro. Ik had verwacht heel eerlijk dat deze duurde. Zou zijn. Dus deze komt ook in het pakket. En dan alweer als allerlaatste. En deze had ik vorig jaar gezien. En ik baalde dat ik hem toen niet had meegenomen. En ik zag hem nu weer staan. Ze hebben weer superleuk. Ik moet zeggen ook hele andere van egeltjes. Van eekhoorn had ik ook gezien. En paddenstoelen. Hebben ze allemaal kaarsen. Maar ik wilde gewoon de traditionele simpele pompoen. En ze hadden ze weer staan. Dus daar ben ik heel blij mee. Deze heb ik gelijk meegenomen. Hij is ook zoals je misschien kan zien. Echt heel erg flink. Het is een hele grote kaars. Dit is de Unscented Candle. Burns up to 18 hours. Dus ze branden niet heel erg lang, moet ik zeggen. Ook al is die dus zo groot. Maar deze werd verkocht voor 6 euro. Dus voor 6 euro vond ik deze heel leuk. Ik moet heel eerlijk zijn, ik weet niet of ik hem ga branden. Ik wil het wel gaan doen eigenlijk. Maar je wilt het haast niet doen omdat het zo mooi is. Als je begrijpt wat ik bedoel. Als ik hier naar kijk, dan denk ik, ah, dan moet ik straks aansteken. Maar in elk geval, op dit moment hebben ze al hele leuke herfstige kaarsen. Zeker het bekijken waard voor niet vreselijk veel geld. Nou, dat was dan alweer alles wat ik deze keer had geshopt bij de Primark. Ik hoop heel heel erg dat jullie het leuk vonden om te kijken. Ik vond het in elk geval weer super leuk om met jullie te delen. En ik hoop ook dat jullie de items leuk vinden die ik ook voor het winactiepakket dus heb gekozen. Kom binnenkort op Instagram. Ik heb nog geen datum, omdat ik dus... Ik ga altijd een beetje overboord, moet ik heel eerlijk zijn. Want ik wil altijd vet pakket samenstellen. Dus daardoor duurt het eventjes. Maar als die dus dan ook online komt, zal die ook echt heel erg vet zijn. Dan gaan we naar de shout-out voor vandaag en voor vandaag. Is dat deze persoon. Super bedankt voor je liefde. Op mijn sociale media wordt ontzettend gewaardeerd. Wie nou ook heel erg graag een keertje voorbij komen in een van mijn filmpjes. Het enige wat je hoeft doen is mij opvallen. Dat kan door middel van likes, reacties, fanaccount, fanart. Kan van alles en nog wat zijn als je maar me opvalt. En wie weet zie je zelf dan wel voorbij komen in een
een van mijn filmpjes. Nou, dat was het dan voor deze video. Ik hoop heel, heel erg dat jij het leuk vond om te kijken. Vond je het leuk om te kijken? Laat vooral een duimpje achter. Vergeet niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Is maar één druk op die zwarte knop. Is helemaal gratis. En hopelijk zie ik jou dan weer in mijn volgende video. Doeg!